Goedemiddag, kijkers van Culturu TV. Het is vandaag maandag 21 augustus 2023 en wij zitten te Wakapassi. Ja, op deze rustige maandag moet ik zeggen. Ja, wanneer ik zeg rustig bedoel ik dat de sfeer hier te Wakapassi vrij relaxed is. Ja, awinti ewai, lik fau saptaking in het Stranantongo. Ja, er waait voldoende wind hier. Dan heb je wat achtergrondmuziek. Voor ons hebben we op deze middag de heer Marcel Oostburg. Geen onbekende in de samenleving. Meneer Oostburg die zal vandaag wederom zijn mening geven over enkele actuele onderwerpen. Ligt van Gwinty, ligt van Sap, meneer Oostburg. We hebben hem eerder gesproken, laat me dat goed formuleren. We hebben de heer Oostburg op diverse momenten mogen interviewen, mogen spreken. Waar hij zijn mening geeft als burger van het land over diverse kwesties. Even kijken hoe het terwijl het even technisch daar lukt met meneer OC. Oké. Nogmaals kijkers, ik heet u van harte welkom bij deze live uitzending. Meneer Oostburg, het is vandaag maandag 21 augustus. En ligt van mij naar inleiding ba. We hebben nu vaker gesproken, of vaker hoe naar meneer OC. En ik zeg OC niet disrespectvol, maar meneer Oostburg, zo staat hij ook bekend. Ja, ook in de damwereld. Ja. En vandaag zitten we weer met u. Hoe gaat het met u? Met mij gaat het naar omstandigheden redelijk waarin ik tegelijkertijd gebruik maken van de gelegenheid. Groet ik de kijkers en luisteraars en uiteraard ook mijn volgers. Ja. Je groet uw volgers, de kijkers. Om even daarbij te blijven. Hoe gaat het met de volgers van u? Ze maken het prima, ze zijn actief. En u ziet dat er kwaliteit discussies op gang gebracht wordt op Facebook. Er zijn een tal van discussies momenteel gaande. We hebben u ook uitgenodigd om uw mening te geven over de diverse discussies. Ja, we leven in een democratisch land, zoals de grondwet dat voorschrijft. En iedere burger mag zijn of haar mening natuurlijk uiten. En u bent een van de mensen die natuurlijk niet bang is om uw mening te geven. Ik zal starten met de eerste case, eerste zaak moet ik zeggen. We hebben op 14 augustus moest er een uitspraak komen, heer Oostburg, in de case van de ex-minister van Financiën, meneer Gilmer Hoefdraad, de heer Gilmer Hoefdraad. En dus de zitting is niet doorgegaan. Hoe is het nieuws bij je aangekomen? Dus, laat mij dit van zeggen. Ik ben bereid mezelf te padden dat hij voor gevolg uitspraak voor een constitutioneel hof. Omdat hij, van mij hoor mezelf zo lang bezig naar een case. En ik heb een verzoek aan de advocaten bij die constitutioneel hof sinds de eerste helft van vorig jaar. In de wet voor een constitutioneel hof, ik dacht dat een constitutioneel hof moest voor behandelen zo'n zaak binnen 3 maanden. Een constitutioneel hof no behandelen een case zoals is geschreven, zoals is geschreven. Zij hadden toen de verdediging van Hoefdraad doen weten, dus dat ze geen constitutionele versterking hadden en dat er nieuwe krachten aangetrokken moest worden, zodat zij zich dieper zouden kunnen gaan buigen op de case. En wanneer het constitutioneel hof jou dat vraagt, dan, en je wil kwaliteit hebben als advocaat, dan denk ik dus dat je het constitutioneel hof die ruimte zou moeten geven om, zoals ze het hebben gezegd, een constitutionele versterking te werven om zo'n zwaarwichtige case
heel goed te analyseren en hun mening te geven, althans een besluit te nemen. Dus op dat stuk weet ik dus dat de advocaten, te weten de heer Dubois en de heer Kastelen, wat geduld hebben betracht. Omdat zij ook als advocaat een besluit willen hebben die gestoeld is op zich echt diep kan buigen over de case. Dus wanneer het moment is aangebroken, bij Ishitaki het Constitutioneel Hof voor de politie bericht zou hebben gestuurd dat er op een zitting zou komen en dat de politie in verband met die zitting de wegen heeft afgesloten. Als je kijkt op de politie-site zie je van in verband met de zitting van Constitutioneel Hof zijn die wegen afgesloten voor hele verkeersomlegging. Dat is dus die vrijdag geweest hè, en die zitting zou maandag komen. Als je kijkt dus naar het schrijven die de advocaat, het Constitutioneel Hof de advocaat heeft doen te komen. Van luistert u nou, maandag is er een openbare zitting. Dan zeg je van, vol verwachting klopt mijn hart. En misref, ik ben klaar voor go. Dan ik print uit een verzoek. Dat de advocaat bij Sint Hof, het is hier. Dat is 40 pagina. Is 40 pagina. Ik kan maar gaan zitten, dat zou ik turven. Ja. Op alle punten zag ik naar verzoek wat het CA daarover te zeggen zou hebben. Maar nog geen 2 uur voordat de zitting vindt plaats. Ik kies wang schrijven of wang app. Wat ik arkino. Jongen, de zitting niet door. Maar waarom heeft Constitutioneel Hof dat niet kenbaar gemaakt? De advocaten waren van niks op de hoogte. Ze zijn ook zelf geweest naar CH om die zitting bij te wonen. En tot hun verbazing kregen ze te horen dat die zitting niet doorgaat. Op dit stuk moet ik zeggen dus dat jij je als Constitutioneel Hof niet zo kan en mag gedragen. Als er nou dringende redenen zijn waarom je zo'n zitting hebt uitgesteld, maak het vroegtijdig bekend. Want iedereen was in stelling. De politie was in stelling voor tapassie. De advocaten waren in stelling om te gaan luisteren naar de uitspraak. Ik was er ook. Ik meen dat ook vele mensen zich luisterden aan radio en televisie, omdat het live zou worden uitgezonden. We waren als media, als verslaggevers ook op standby. Dat bedoel ik. En wanneer het hof zich zo gedraagt, dan vraag je af hoeveel vertrouwen moet je in zo'n hof hebben. Toch? Omdat to respect yourself, if you want to be respected, you have to respect yourself. Because charity begins at home. Dus het Constitutioneel Hof moet zichzelf echt respecteren om respect af te dwingen van onze samenleving. En dat de samenleving gaat zeggen van, ik respecteer het CH en ik geef kwaliteitsproducten, kwaliteitsbesluiten. Maar het besluiten van het CH te maken hebben met het terzijde zetten of het onverbindend verklaren van enkele wetten. Daarom moet het Constitutioneel Hof weten hoe zij moet omgaan van, if you no man doan sani, melden op publiek. Omdat de man op een trasso denkt over je tak, masana sandisi. Andere ding ook is, dat die op verzoek zijn de advocaten zijn die het Constitutioneel Hof. Ik denk dus dat vermoedelijk het Constitutioneel Hof bij een vonnis klaar. Waarom zegt u dat? Omdat ik zeg dat, omdat je als Constitutioneel Hof, als je geen vonnis klaar hebt, breng je niet in stelling iedereen. De politie, je meldt de advocaten, je meldt de cameramannen, je meldt iedereen en er wordt gezegd van zo'n uur. En met denk je dat een vonnis moest voor lekkie. En bepaalde mensen is maar vonnis en iemand zegt, je zet ons nog in grotere problemen. Dat nam me veri. Want daarom hebben ze ook niet aangegeven of zijn de meki asani nogodoro. Zijn met tak dat die. Het CH heeft geen reden aangegeven aan de advocaten? CH heeft geen enkel. Nee, advocaten zijn toch zelf geweest. Ja. En toen daar aankomen we ze gehoord van het is vandaag. Ja.
En het CA heeft naderhand ook geen schrijven gericht naar de juristen, de advocaten? Het CA heeft papier waarom het niet door is gegaan? heeft daags daarna, let wel, daags daarna heeft het CA een communiqué doen uitgaan. Eigenlijk een niet-zeggend communiqué door te zeggen van vanwege bijzondere omstandigheden heeft die zitting geen voortgang kunnen vinden. Maar niet. Bijzondere omstandigheden? En het woord bijzondere omstandigheden is veelomvattend. Ik ga er iets uithalen. Dat zijn, in damtermen praat men over vals marcheer, overmacht. Toch? Maar wat is nou jouw overmacht? Is jouw overmacht dat je een besluit zou nemen dat heel veel Dyugudyugu zou brengen? Ben je teruggefloten omdat bepaalde mensen reeds inzage hadden, politiek inzage had in het besluit welke je zou nemen? En men zegt, nou, als je dat doet, breng je ons gevaar. Waarom zeg ik dat? Het verzoek van de advocaten Kastelen en Dubois, zoals ik eerder zei, 40 pagina. Daar is er enorm veel aandacht besteed aan jurisprudenties. Is er enorm veel aandacht besteed aan verdragen welke Suriname heeft gesloten met internationale organisaties. Daar is er enorm veel verwezen naar onze grondwet. En het Hof, Constitutioneel Hof, bij alle andere uitspraken die ze hebben gedaan, hebben we gezien dat ze deze wetten, deze internationale wetten, de man verdiepte maar in de wetten. En op grond daarvan de man kwam besluit dat een aantal wetten van Suriname achterlopen. En ze hebben die wetten onverbindend verklaard. Er is verwezen naar IVBPR. Er is verwezen naar het recht op gelijkheid van hoven en rechtbanken. Er is verwezen naar AVRM. Er is verwezen naar de GW. Er is naar enorm veel gewezen. En kunt u voor de kijkers, voor de duidelijkheid voor de kijkers aangeven wat al die afkortingen inhouden? Dus IVBRM staat voor dus de verdragen die Suriname heeft gesloten met organisaties. En onze grondwet, dat weet iedereen wat GW betekent. Ja. Dat is onze grondwet en over AVRM weet men het ook. Toch? Het zijn verdragen die we hebben gesloten met bepaalde organisaties. Organisatie van Amerikaanse staten bijvoorbeeld. En je moet dus, jouw wetgeving is ondergeschikt aan die man en hun wetten. Binnen het recht praat men over supra. Die man en wetten zijn supra. Staan hoger dan onze grondwet. En staan hoger dan onze normale wetten. In het verzoek naar het CA het verzoek bestond tweedelig. Hè. De ene is dus dat wat wij kennen als nebese idem, geen feit is tweemaal vervolgbaar. En heeft men ook dus aangegeven op basis van jurisprudenties en internationale wetten dat het niet meer zo kan zijn, dus dat hoofdraad in eerste instantie niet in staat van beschuldiging is gesteld. En toen er een nieuwe politieke constellatie is gaan ontstaan, er een tweede verzoek is ingediend. Weten dat er reeds een eerste was gedaan. Weten dat het is afgewezen. Men een tweede verzoek stuurt. En het wordt wel gehonoreerd. En het op basis van het tweede verzoek hoofdraad dus veroordeeld is geworden. We weten dat u zich fel heeft geprotesteerd hiertegen. Ja, ik heb er fel tegen geprotesteerd omdat ik de zaak vanaf het begin volg. Hè. Het is namelijk zo dus dat op 23 april 2020 de procureur-generaal toen de heer Bijnat Pandey een verzoek heeft gestuurd richting de Nationale Assemblée conform de wet van in staat van beschuldigingstelling politieke ambtsdragers, artikel 140 van de grondwet. En om de Nationale Assemblée te vragen om de politieke ambtsdrager hoofdraad in staat van beschuldiging te stellen, omdat het Openbaar Ministerie van oordeel was dat hoofdraad vermoedelijk zich schuldig zou hebben gemaakt aan strafbare handelingen, zeker strafbare feiten. En dat het aan de Nationale Assemblée zich heeft gebogen conform denk artikel 71
conform de WIPA. Dat stamt af van artikel 140 van de GW. En hoofdraad dus heeft gehoord, conform de WIPA. En een ordereglement, dat stamt af dus uit artikel 71 lid 3 van de grondwet. En de Nationale Assemblée tot de conclusie is gekomen dat ze de minister niet in staat van beschuldiging stellen. Omdat naar hun oordeel de minister niet in strijd zou hebben gehandeld met wetgeving die strafbaar zijn. De minister heeft gehandeld in het belang van het land en het belang van het volk. En op grond daarvan hebben ze dus de minister niet in staat van beschuldiging gesteld. Er komt een andere politieke constellatie. En op 20 juli 2020, nadat Assis Kumar Gayadin bij de inauguratie van de president zou hebben gezegd dat als het OM een nieuw verzoek stuurt, zij dat gaan honoreren. Let wel, zij het gaan honoreren. En binnen niet al te lange tijd, namelijk nog geen 72 uur, stuurt het Openbaar Ministerie een nieuw verzoek. Expliciet vermeldende dat er geen feiten en omstandigheden, dat de feiten en omstandigheden van het eerste verzoek niet veranderd zijn. En dat dit verzoek kopieconform is, het verzoek welke ze hadden gestuurd voor hoofdraad voor de Nationale Assemblée de eerste keer. En dat in zo'n geval de Nationale Assemblée artikel 59 van een ordereglement zou moeten toepassen. Hetgeen inhoudt dat besluiten die al eenmaal door de Nationale Assemblée zijn genomen, dat men niet terugkomt op die besluiten. In dit kader is men wel teruggekomen op een besluit door de Nationale Assemblée genomen. En dat riekt naar politiek. Dat mij me haasten om dit van te zeggen. Wanneer je de WIPA bestudeert, de wet in staat van beschuldiging stellen politieke ambtsdragers en of gewezen politieke ambtsdragers, dan zie je dat het puur een politieke wet is. Als mijn mensen aan de macht zijn, gaan zij mij beschermen om niet vervolgd te worden. En het geldt voor alle partijen toen en het geldt ook voor de partijen van nu. Als er iets zou gaan van een abopper naar DNA, dan kan de voorzitter gewoon zeggen, ik laat het niet behandelen. De WIPA zegt ook dat hoe de voorzitter zou moeten handelen en wat dan de gevolgen zouden zijn. Als bijvoorbeeld de zaak voor 3 maanden niet is behandeld, betekent het ook is afgewezen. Als de politieke ambtsdrager niet inlandig is en na 5 maanden men de PG niks hoort, betekent het ook is dus afgewezen. Oké. Met de tweede in staat van beschuldigingstelling is dus hoofdraad veroordeeld tot 12 jaar straf. En ik maak een vergelijking tussen een man die de staat heeft bevoordeeld, zoals dat staat in het vonnis in eerste aanleg, en de case van de centrale bank, waarbij dus er sprake was van verduisteren van gelden, van zoveel miljoenen, en dat voor de ene 12 jaar straf wordt geëist en voor de andere nog geen 12 maanden straf wordt geëist. Dus dan vraag je, hoe recht is het terecht? Toch de ene krijgt, omdat hij de staat heeft bevoordeeld, 12 jaar, de andere krijgt 1 jaar, oftewel 12 maanden, waarvan 6 voorwaardelijk denk ik. Maar die heeft juist de staat benadeeld. Dus dat zijn zo'n beetje de dingen die mij, en het stukje onrecht in die case heeft mij geïnteresseerd om meer te gaan verdiepen in die case. Zodat ik een aantal zaken kan blootleggen. En ik denk dus dat het me goed gelukt is. Want waarbij vroeger iedereen dacht van hoofdraad Faya, nu vele mensen een andere beeld hebben over de case hoofdraad van no man, als je niks voor Faya na ini. Een ander ding ook is dat het voor het eerst is voorgekomen dat in een case mensen 10 jaar en meer dan 10 jaar straf hebben gekregen. En dat binnen 2 jaar de personen weer in vrijheid worden gesteld. Althans voorlopig in vrijheid worden gesteld. Ik denk aan de heer Van Tricht. En dat zijn case in hoger beroep verder wordt afgehandeld. En ook met een mate van snelheid. Want meestal teken hoger beroep nu een straf of 2 jaar. Zeker CBR begin koti. Voor man behandelen hoger beroep case. Maar als je dat je een rechterlijke macht schrijft dat hij een vrouw moet die dat begin los de man vooraf. En je ziet dat de advocaten nu zich op het standpunt stellen. Dus dat de rechterlijke macht, althans de vervolging, die hadden niet het recht om
wie dan ook te vervolgende kiest van centrale bank. Omdat het puur gestoeld is op het zijn beleidsvragen, beleidsvraagstukken. Dus dan moet zo het beleid dat moeten afkeuren. En wie keurt een beleid af? Een beleid van de regering wordt afgekeurd door het volk na 5 jaar. Je ziet dus dat in 2020 NDP las een verkiezing. Het volk heeft het beleid van de NDP die ze hebben gevoerd 2015, 2025, 2020 hebben ze afgekeurd. En dan denk ik dat ook, gegeven de omstandigheden van nu, we in 2025 een andere regering zullen zien, omdat het volk niet eens is met het beleid welke door de huidige regering wordt gevoerd. En men deze regering zal afstraffen, ja. Zo. Ja, en we hebben begrepen dat de zitting zoals eerder was gepland, dat de zitting dus aanstaande woensdag 23 augustus plaatsvindt. Het Constitutioneel Hof die zal dan uitspraak doen in de case. Goed nieuws? Ja, het is goed nieuws. Maar zoals ik eerder zei, je bent wantrouwig. Want ik zei tegen iemand, we hebben te doen met een situatie van Yorka Supu. Waarom zegt hij dat zo? Omdat, u weet, ten tijde van regering Venetiaan, hoe we lopen hier aan in die Yorka Supu. Het is een uitspraak. En die uitspraak luidt als volgt. Inyami yodede, inonyami toch yodede. Ismermi yodede, inosmermi toch yodede. Dus hier is geen sprake van een Salomonsode. Waarom zeg ik een Yorka Supu-achtig ding? De case hoefdraad is nu bij het Hof van Justitie. Een van de wetten van ons wetboek van strafvordering, ik meen artikel 369, zegt dat wanneer iemand bij verstek is veroordeeld. Bij verstek veroordelen betekent je was niet aanwezig bij de zitting. En je verzet hebt aangetekend. En wanneer jouw verzetzaak wordt behandeld, moet jij dus ook lijfelijk op die zitting aanwezig zijn. Ben je er niet, gaat jouw vonnis onmiddellijk in kracht van gewijsde. Dus jouw vonnis begint gelijk. Wel nu, hoofdraad was niet aanwezig bij de terechtzitting in verzet. En betekent het dat het vonnis onherroepelijk in kracht van gewijsde is gegaan. De advocaten van hoofdraad hebben toch gezegd, oké, ik laat het niet hierbij zitten. Ik teken toch hoger beroep bij het Hof van Justitie. Voor hoofdraad geluk hebben we later een case gehad die gelijk is als de case hoofdraad. Dat is de case van de duikboterman Udit die wij kennen. En de advocaten hebben succes geprocedeerd bij het Hof van Justitie dat de internationale wetten en onze grondwet zegt dat de man niet persoonlijk aanwezig moet zijn, maar dat hij zich mag laten vertegenwoordigen door een advocaat. En dat de wetten in ons wetboek van strafvordering oude wetten zijn en ze houden achter internationale wetgeving. Dus zegt het OM, ik zet terzijde de wetsartikelen die daarmee te maken hebben. Ik denk vanaf de artikel 361 tot 370 enzovoort. Dus het Hof van Justitie en Strafzaken heeft vooruitlopend op een uitspraak van het Constitutioneel Hof om deze wetten, want Venlo zegt vaak, hier moet het woord onverbindend niet zeggen. Maar ik zal het toch wel voor mijn gemak zelf gebruiken, omdat zo wij dat woord kennen, om die wetten onverbindend te verklaren. Dus verklaart het Constitutioneel Hof deze wetten onverbindend, betekent dus dat al die wetten waarover gesproken wordt, weggeschrapt moet worden uit ons wetboek van strafvordering. Dat betekent ook dat het Hof van Justitie, die deze wetten al terzijde heeft gezet, gelijk heeft. Maar nu verklaart het Constitutioneel Hof deze wetten niet onverbindend.
De kieshoefdraad en audit, die lopen al met het terzijde zetten van die wetsartikelen. Dus is al jurisprudentie. In feite kan je zeggen dat het Hof van Justitie het voorwerk al heeft gedaan voor het Constitutioneel Hof. Dus het Constitutioneel Hof heeft enkel andere keus om te zeggen van advocaten, u hebben gelijk. Ook bij de civiele zaak. Wat is gaan gebeuren? Hoefdraad heeft in eerste aanleg verloren de civiele zaak, de financiële case. Die heeft aangespannen tegen de Nationale Assemblée, het parket van de procureur-generaal en het ministerie van Binnenlandse Zaken. Maar in de producties die de advocaten hebben gestuurd naar het Hof van Justitie en de civiele zaak, hebben ze enorm veel wetten aangehaald van dezelfde AVRM, van dezelfde IV-BPR en jurisprudenties. En diezelfde wetten verbonden aan, zoals ik net heb gezegd, de AVRM, de IVRM en de GW, moet het OM nu gaan toetsen, moet het Centraal Constitutioneel Hof nu gaan toetsen. Hoefdraad verliezen zaak in bodem, zowel in civiele eerste aanleg en is de zaak bij het Constitutioneel Hof. Bepalen zij anders. Daar heb je weer een andere soortige padstelling. Het Hof zegt A, CA zegt B. Dat bedoel ik met Yorka Supu. Is meer mio dede. In Nyamio dede. In Osmermio toch jo dede. Omdat er een besluit is genomen dus bij het Hof van Justitie zelf in strafzaken. Dus bij het formuleren van het vonnis denk ik, zoals ik al zei, dat het vonnis zou al eerder klaar moeten zijn. Omdat dan in de tapassie in hem ik bekend dat het vonnis eigenlijk naar mijn oordeel of naar mijn mening lekkie. En mij heeft, denk ik, correcties is men gaan plaatsen waarvan ik niet weet welke correcties men heeft geplaatst en welke richting de zaak nu opgaat. En u praat over correcties, heer Oostburg. Ja, hoor ik je zeggen dat u geen vertrouwen heeft in de uitspraak van het CH? Dus je zegt niet zomaar dat je geen vertrouwen hebt in iemand. Je twijfelt. Kan ik dat zo formuleren? Je moet punten hebben waarvoor je zegt van ik vertrouw de man niet. En ik zeg nogmaals, als je als CH een datum aangeeft voor de uitspraak en zonder iemand boe of bad te zeggen, je zegt gewoon van overmag, dan begin ik inderdaad te twijfelen, ja. Ten meer nog dus dat alle andere zaken van CH door zijn gegaan. Er is nooit op dezelfde dag, terwijl alles in kannen en kruiken was, uitstel gevraagd. De zaken zijn gewoon doorgegaan. Ik noem op de amnestiewet 2023. Ik noem op de amnestiewet 2012. Ik noem op dat van onverbindend verklaring van de kiesregeling, de kieswet. Noem maar op en nog een andere wet. De Constitutioneel Hof heeft nimmer een van deze zaken op de dag dat zij een openbare zitting hebben uitgeschreven, uitgesteld. Dat is 1. 2. Kort voordat het Constitutioneel Hof een uitspraak zou doen, is er in bodem een ander soort uitspraak geweest waarbij hoofdraad in de staat van beschuldiging, waarbij hoofdraad niet in gelijk is gesteld. Ik ken het vonnis niet, nog niet gezien, dus ik kan daarover niet praten wat de redenen zijn. En 3 is, je hoort al in de wandelgangen dat eigenlijk het Constitutioneel Hof nu de sofara moro lijkt van openbaar ministerie vonden naar een rechterlijke macht dat ze verweven zijn in politiek en met politiek. En 4, het besluit van Interpol. Dat is heel belangrijk voor mij. Interpol zegt, we hebben de zaakhoofdraad bestudeerd. En de zaakhoofdraad is naar ons inzien een puur politieke zaak. U hecht veel waarde aan dat besluit van Interpol. Ik hecht veel waarde aan het besluit van Interpol, omdat Interpol nooit tot zo'n besluit zou kunnen komen als zij geen inzage hebben gehad in
documenten. Hè. Ik weet het nog dat er meer dan 780 afvuurvellen richting Interpol zijn gaan. Door de verdediging van Hoofddraad opgesteld. Om Interpol aan te tonen dat er hier sprake is van een politieke vervolging. En wat Interpol het meest heeft, waarvan Interpol gebruikt, juist eerste in staat van beschuldigingstelling. En toetsat tweede wang en Interpol taki arkino. Dit is politiek, omdat wanneer DNA kon, ik is een wanneer verzoek go. Terwijl eerste DNA Nobel honorair verzoek en DNA is onverdeelbaar. DNA blijft DNA, de bemensing wordt anders, maar DNA blijft DNA. Het tweede is dat Interpol ook heeft gekregen heel wat documenten of interviews die Gayadin en Jogi en Santoki hebben gedaan met betrekking tot deze case. U weet, inmenging in een rechtszaak is een probleem. En op grond daarvan concludeert Interpol, omdat Gayadin, Santoki en Jogi parlementariërs zijn en verbonden aan een politieke partij, daarom zegt Interpol meer van, dit is een politieke case, nog weer meer dan een case. De gevolgen van Interpol-uitspraak is dat in alle lidlanden van Interpol men het al weet dat Suriname doet aan politieke vervolging van een persoon van Hoofddraad. Tegelijkertijd zeg ik dat men op schoon Interpol het OM een sneer heeft gegeven, je Hoofddraad juridisch toch in een ander moeilijk parket zet, omdat de rechterlijke macht of de rechters en het Openbaar Ministerie, waarvan beide partijen vertegenwoordigen, de rechterlijke macht in Suriname, die gaan elkaar ondersteunen om te zeggen van de maar is fout. Het OM gaat de rechters ondersteunen, de rechters gaan het OM ondersteunen. Gebeurt dat niet, dan gaat men toch zeggen, zie je, Interpol had gelijk. En dat is het parket waar Hoofddraad nu in zit. Hè. De ene zegt, nee, ik vervolg je niet omdat je politiek, je bent vervolg jouw politiek. De andere zegt van, jongen, unoka, je Interpol lid jaren, o strafamang. Dat zijn de problemen. En als je zo ernaar kijkt, heeft u het gevoel dat het lijkt op een 1-2, want heeft u dat gevoel? Want Tuja is het, ja. Want Tuja is het, omdat hij, man, zo ben je ook geen Interpol lid in auto. Wat men denkt is van, toch wel straffen man. We gaan zoeken recht internationaal. Dat zijn we niet meer aan de macht. Ons straf dan geen blaam. Want als men internationaal Suriname gaat veroordelen, dan veroordeelt men niet de nieuwe president of de nieuwe vicevoorzitter van de Nationale Assemblée of de nieuwe president of de oude president of de nieuwe van als er een nieuwe constellatie komt in 2025. Men veroordeelt de Republiek Suriname. Dus Juleki regering als dono denk ik dat het is niet mijn pakje aan. Meneer Spang, de internationaal deel wel een tijdje. Meneer Spang, ik ga maar zoeken recht internationaal, toch minder de aan de macht. Dus mij treft geen blaam. Dat is niet waar. Suriname treft blaam. Suriname treft blaam, geeft de heer Marcel Oostburg aan op deze maandagmiddag. Heer Oostburg, we gaan dan heel snel verder fietsen. Een andere zaak, een andere actuele zaak is, we hebben niet zo lang terug de benoeming, de installatie gehad van de procureur-generaal. En we spraken zojuist over constitutioneel hof. We gaan nu naar een ander instituut, andere autoriteit. Het OM, de hoofd van de vervolging. Ja, de procureur-generaal, met alle respect natuurlijk, die is geïnstalleerd en benoemd. Hoe is dat nieuws bij je aangekomen? Suriname heeft inderdaad een procureur-generaal nodig. Sinds bijna het pandemie.
met pensioen is gegaan, vorig jaar, 2 jaar geleden. En onze waarnemend PG, mevrouw Garcia Parachsing, die nam dus waar als procureur-generaal de waarneming. Suriname heeft op het ogenblik geen advocaat-generaal. We hebben slechts waarnemend advocaat-generaal. Omdat mevrouw Klein en die andere mevrouw ook met pensioen zijn gegaan. Dus Suriname heeft toch wel behoefte aan zowel een nieuwe procureur-generaal en 2 advocaat-generaals. Dus die behoefte heeft Suriname wel. Men heeft toen gekozen voor de waarnemend procureur-generaal mevrouw Garcia Parachsing om die job te gaan vervullen. Maar het begon bij politiek. Niet nu, maar de hele tijd vindt de ABOP dat het ministerie hun ministerie is. En dat zij invulling moeten geven aan een procureur-generaal die zij willen. Klopt dat? In principe behoort het openbaar ministerie tot geen enkele politieke partij. Maar Dus hetgeen u aangeeft, de standpunt, de bewering zoals u dat aangeeft van de ABAP, klopt niet? Nou, het klopt niet, maar de ABOP heeft een reden. En de reden van de ABOP is dus dat de procureur-generaal, mevrouw, die aanzet, of de waarnemend procureur-generaal, selectief mensen vervolgt. Team Oost, Team West. En men heeft toen gekeken naar een aantal cases waar men niet tot vervolging is overgegaan. Een aantal cases waar de ene zijn paspoort niet uit het land mag en toevallig de broer van Ronnie Brunswijk mag het land niet uit en zijn paspoort wordt in beslag genomen. Maar tegelijkertijd zien wij dat Prenobo het land is uitgevlucht. We zien dat de Haan ook weg is. We zien dus dat mevrouw Salju niet vervolgd wordt in verband met de case bij RGD. We zien dat er niet is opgetreden bij HSPG en ook niet bij Surfen en ook niet bij Nieuwsberichten. We zien dus dat er ook niet is opgetreden bij Sabako Village. Niet zozeer omdat het gaat om een ABOP-minister, maar meer nog om het feit dat ook Jogi zich schuldig zou hebben gemaakt aan het verkrijgen van een perceel te Sabako Village op naam van zo'n zoon heeft gezet. Je noemt een familienaam. Welke Jogi bedoelt u, heer Oostburg? De Hermander Persat Jogi van Diana. Het is bekend dat hij heeft het zelf bevestigd en hij zegt ook nog, ik ben Surinamer en mijn zoon is ook Surinamer. Ze hebben allemaal recht op een stukje grond conform de grondwet. Dat wel waar is hoor. Dat wel waar is, maar als je nu de minister zou gaan vervolgen, dan zou Jogi ook vervolgd worden, want recht voor één, recht voor allen. En Jogi was ervan bewust dat die gronden een andere bestemming hadden. En dat dus die gronden ten tijde voor de vorige regering met heel veel geld is gekost voor het bouwen van woningen. Zo. Dus dat na mijn antwoorden. Dus mevrouw Parachsing, er begon heel wat ophef te komen. Heel wat Dyugudyugu. ABOP heeft gezegd van, ik werk niet mee aan de benoeming van de PG. Mijn minister gaat de beschikking niet opstellen. De president die verandert de hele resolutie. Alleen maar om mevrouw Parachsing tot waarnemen. Maar hij verandert het, denk ik, in strijd met alle wetten. Omdat advocaten en juristen die wel hun vak kennen, hebben aangeschreven en gezegd dat de benoeming in strijd is met de wet. Wat betreft mevrouw Parachsing zelf, met zoveel hari en zoveel tak en zoveel Dyugudyugu, had mevrouw Parachsing gewoon de eer aan zichzelf moeten houden. En zeggen van, ik bedank voor die functie. Ze heeft 37 jaar ons openbaar ministerie gediend. Haar naam is nooit in opspraak gekomen. En nu, terwijl ze richting pensioen is, dat inding ik in opspraak, wat eigenlijk niet leuk is voor zo iemand die, zoals ik het zei, 37 jaar haar kracht heeft gegeven bij het openbaar ministerie. Je moet gewoon de eer aan jezelf houden en dan moet je gaan. Zo mijn Dyugudyugu en zo mijn ophef. En ik sluit me aan bij de mensen die hebben gezegd van, ze is in strijd met de wet benoemd. Hetgeen met zich meebrengt dat
Omdat elk besluit, let u wel, elk besluit dat op basis van een leugen of wat else is ontstaan, is van rechtswege nietig. Je praat over een leugen, heer Oostburg. Kunt u iets specifieker zijn wat u bedoelt? Voor die beschikking toch? Die beschikking of die resolutie is in strijd met de wet. En daarom zeg ik, elk besluit genomen in strijd met de wet is van rechtswege nietig. Van rechtswege nietig betekent, op het moment dat je een besluit en je tekent conform wet en regelgeving, bestaat het niet. Het bestaat alleen voor jou. Dus het bestaat niet. Dus geluisterd naar alle kraskoppen, juristen, kom ik tot de conclusie dat de resolutie door de president is veranderd. In strijd is met de wet, waardoor mevrouw Paraxing niet benoemd kan worden door de PG, door de president van het Hof van Justitie. En ook al zou hij die benoeming plaats laten vinden. Dus bij het nemen van het besluit was het besluit onwettig. Dus het besluit bestaat niet. Hetgeen betekent dat we een nep-PG hebben, is 1. 2. Nep-PG? Ja, is nep dan. Je bent niet echt. Je bent daar met een besluit dat in strijd met de wet is en het is niet nietigbaar, dus je bent het niet. 2. Overal waar mevrouw Paraxing zijn handtekening plaatst op een brief, is die brief ongeldig. Want ze tekent als de wording met procureur-generaal. Maar dat is ze bij wet niet. Omdat er wetten zijn overtreden. 3. Elke rechtszaak die richting het Hof van Justitie gaat. En de procureur-generaal vindt dat hij vertrouwelijk of ter plekke moet zijn om aan te zitten namens de staande magistratuur. Wanneer je dus zo'n schrijver hebt gehad waaronder mevrouw Paraxing heeft getekend, heeft het schrijven geen waarde. Precies hoe de diploma's van de 12, leerjaar 12 geen in strijd zijn met de wet en niet bestaan, omdat men heeft verwezen naar de wet van 1960. En de wet van 1960 kent geen leerjaar 12. Toch? Dus de wet van 1960 schreef expliciet dat het gaat om de 6e klas GLO-onderwijs. Dus zo'n diploma is van rechtswege nietig. Lijkt voor het teken aan haar bestand, aan haar waarde. Zo ook alles wat de PG nu doet, geen waarde heeft. Als de politie jou stopt en de politie beboet jou. En je zegt van ik betaal het niet omdat degene in wiens opdracht je handelt onrechtmatig daar zit. Dan heb je een padstelling. Als rechtszaken nu voor het Hof van Justitie dienen, waar de PG aan zit, ga je de excepties horen, ja. En ik meen nog dat advocaat Kastelen heeft gezegd van, we hebben zoveel gesproken en men komt met geen enkele oplossing, dan maar gaan we excepties opdienen of aandienen wanneer de PG persoonlijk aanzit bij een rechtszaak. Een ander ding ook is, dat Openbaar Ministerie, waar dus de procureur-generaal degene is die het OM Suriname vertegenwoordigt in en buiten rechten. Let u wel, het Openbaar Ministerie verdedigt Suriname in en buiten rechten. Hoofd van de vervolging. En het hoofd van de vervolging. Als deze regering nu geld gaat lenen ergens, dan is de procureur-generaal ook verplicht zijn of haar handtekening te plaatsen. Als nu een procureur-generaal die onrechtmatig daar zit zijn of haar tekening plaatst, is die lening voor rechtswege niet te hoor. Toch? Want iemand in strijd met de wet heeft zijn of haar naam geplaatst in de functie van procureur-generaal. En om even hierbij in te haken, heer Oostburg. Je geeft aan dat de procureur-generaal niet op een correcte wijze is benoemd, geïnstalleerd. Ja, de president, het staatshoofd, die heeft in zijn speech, in zijn spreekbeurt op die dag aangegeven dat alle wettelijke procedures zijn gevolgd. De president heeft dat aangegeven. Welke kip zegt dat zijn kooi stinkt? Ronnie Brunswijk heeft gezegd, we zijn niet gekend. Ik was niet aanwezig. Mijn ministers zijn weggelopen.
Toch? Ik was in het binnenland. En ik wist dat Ronnie Brunswijk toevallig in het binnenland was. Het was te maken met iets van Indianen en boten. Ronnie is er naartoe gegaan. Ronnie Brunswijk zegt, we willen die PG niet hebben. Ronnie Brunswijk zegt, we verdienen geen medewerking. De vicepresident zegt dat hoor. Dan kan de minister tegen me zeggen, de president zeggen van, alles is goed gegaan. Absoluut niet. Juristen als mevrouw meester Silos zeggen dat het in strijd is met de wet. De heer, de ex-minister van Jus Paul, die zegt dat de minister in strijd is met de wet. De advocaat Milton zegt dat Milton Kastelen die zegt van in strijd met de wet. Vele andere wetgevingsjuristen zeggen dat de president in strijd met de wet, heeft beëdigd, of althans benoemd, de procureur-generaal. Dat zegt iedereen niet. Oostburg alleen maar zegt dat. Dat zegt Oostburg. Dat zegt iedereen zegt dat. Dus, wie zou ik moeten geloven? Ik denk dat meneer Kastelen veel meer verstand heeft dan de president met zijn appeldoornopleiding. Ik denk dat advocaat Dubois veel meer juridisch verstand heeft dan meneer de president. Ik denk dat mevrouw Silos veel meer juridisch verstand heeft dan de president. Zet je al deze drie mannen in elkaar of naast elkaar, dan is hun gewicht veel zwaarder dan de president. En ik geloof die 3 mannen eerder dan de president. Als de president zegt, alles is richtig gegaan. Niks is richtig gegaan. Anders hadden deze advocaten en of juristen, waren ze niet in de publiciteit gekomen om aan te tonen waar het verkeerd is gegaan. En op basis van welke wet het verkeerd is gegaan. Want dat is het. Je moet niet zeggen, je hebt iets verkeerds gedaan. Maar je kan me niet aantonen wat ik verkeerd zou hebben gedaan. Maar deze mannen verwijzen jou naar de wetten waar het duidelijk staat dat het niet mocht. Dat is het. Dat is het, geeft de heer Oostburg aan. Nog steeds Culturu TV live-kijkers. Meneer Marcel Oostburg, de heer Marcel Oostburg, die geeft zijn mening over enkele actuele onderwerpen. Ja, iedere burger heeft het recht op zijn of haar mening te uiten. Op een correcte wijze natuurlijk. Heer Oostburg, we gaan dan heel snel verder. U sprak zojuist over... ik stelde de vraag en ik gaf aan dat de PG niet op een juiste wijze is benoemd, geïnstalleerd. De president die heeft een ander standpunt, de regering, de president heeft een ander standpunt. Die heeft tijdens de speech het tegendeel aangegeven. We hebben na de benoeming, na de installatie van de PG, mevrouw Garcia Parachsing, hebben we gemerkt dat een journalist geprobeerd heeft de vicepresident te interviewen. Het interview was gaande. Mevrouw Carla Boetius die stond met de vicepresident te praten. En ja, de beelden zijn bekend, de beelden gaan rond. Heeft u dat kunnen volgen? En wat is uw mening over de reactie van de VP en het handelen van die journalist? Ik heb de beelden live kunnen volgen. En kijk, de journalist heeft zijn of haar werk gedaan. En de vicepresident is boos geworden toen er was gesproken voor een vonnis op zijn naam. Als ik de vicepresident was, zou ik niet boos worden. Ik zou zeggen, er is inderdaad een vonnis op mijn naam, want dat is de waarheid. De vicepresident heeft namelijk ook gezegd dat hij niet meer heeft gesproken over als Django commando en handschoenen optrekken. Dat is het niet, omdat de vicepresident daags daarvoor publiekelijk dit heeft gezegd en de beelden zijn er. Nu gaan de beelden viraal. En men zegt, vicepresident, je hebt gelogen voor ons. U heeft de naam Jungle Commando wel genoemd. En je moet niet ontkennen dat je dit zou hebben gedaan. Als ik in zijn plaats was, had ik gewoon toekennen gegeven, ja. Maar het ging meer om het wegvallen van de amnestiewet. We komen straks daarop. Ja, ik zou gewoon zeggen, ja.
Hij had niet boos moeten worden, maar ik begreep zijn boosheid. Hij schaamt zich om te laten zeggen van dat hij een vonnis op zijn naam heeft, maar het is realiteit, hij heeft het. Dus als ik zo naar je luister, dan ja, bent u van mening dat de vicepresident iets anders, iets rustiger moest reageren? Hij moest gewoon bekennen. Maar iedereen weet het toch. Kijk, tegenwoordig kan je googlen en je vindt je alles. Als je de naam Ronnie Brunswijk googelt, vind je alles. Hij zou wat moeten doen, omdat desondanks dat het electoraat toch voor hem heeft gekozen. Dus hij moet zijn electoraat respecteren. 2, hij is de hoogste man van het land af en toe. Hij is soms waarnemend president. Dus wat kan zijn zuurder maken? Ja, ik ben het, maar mijn verleden en mijn heden zijn niet hetzelfde. Toch? Zeg maar, door omstandigheden is dat toen gebeurd. Maar daarna heb ik me gedragen als me change. Maar je ontkent hoe met ik om mijn clip committee, dat voor je vier. Toch? Want dan je kijk, wat VP, je kunt met een boertje lachen. Dat gewoon street, amana strati, mama na waka mama sa pepe manieri, voor mij challenge zo tori die zwaka. Zo, hij veroordeel dat sang. Maar, ik veroordeel ik Ronnie Brunswijk, ja, maar ik kan een vicepresident je tak nu daar. Een vicepresident nog veroordeel, ja. Weet je, something like that. Het komt volgens u dus wel anders. Het klinkt anders. Je moet proberen om de journalist tevreden te stellen. Omdat de journalist ook volgers heeft. En als hij samen doet, maar met Carla Comoro populair. De media is de vierde macht, hè? De media was de vierde macht. Waarom zegt hij het zo? Nou, social media is de vierde macht geworden, man. Social media... Dat is natuurlijk uw mening, moeten we respecteren. Social media naar snelheid. Voordat de media iets weet. Social media. Abba nieuws, bossing. Kijk, hoeveel zaken van social media georganiseerd worden. Kijk maar naar de fonds van die kleine jongeman. Terwijl hij er geen beslomber. Social media, biep cadeau. Kijk maar naar de man die die andere heeft mishandeld. Zaken gaan sneller via social media. Isabi, ik heb één ding geleerd hoor. De man die alles ziet, is een thuis- en dakloze. De man dat nog never sleep. Terwijl minanga yo sribi. Amana tapa dana, amana tapa strati. Ameshi alasani. Hou zo goed. Tama actie. Skook de moeder man het boom. Dan de inlichtingen die is man. Je moet die man goed houden. Tama het actie 120 golu jeng. Want tama jiwa info. Na zuiver. A1. If morsa. Gewoon tap wan passie. Kotak water kan. Alla mij sribi zelf de wachter voor de zodat hij voor paleis sribi. Is ja thuis en dakloze. Amanda, hij want aan net die amai hostel toch. Net die amai luksa man kan fini. Amai luga grong voor een chawan of vado of een golun of vado. Die mannen zien alles. Originele S2. De man na original. Toch? Original. En temi taki dus dat hij de meisje alasani. Ina, voor de taki doet toch. Ook de man dat sabi. Voor ook aan de man samen. Voor bedwalen even af. Het heb een vraag, zijn we actie mee. Toch? Dat niet. Dat is de mening van de heer Oostburg. De vicepresident kon iets rustiger reageren tegenover journalist Kala. Ja, u haalde het zojuist aan, dat zou mijn volgende vraag zijn natuurlijk. U haalde het zojuist aan de case, de kwestie rond de amnestiewet. Ik zal de vraag niet te lang houden, heer Oostburg. Wat is er aan de hand als we praten over die amnestiewet? Goed. Dat ding is simpel. Ik heb, en ik ga het zeggen. Ik heb voor even tak de zand op. Maar about het best doen, want dit had die man in. En met de man taki. Op stemtant ook met orak tapia. Je raakt dat boter. Ai, mina pirborsu met tega mara, mina voor even tega man. Mina soms stemtant met orak tapia. Kom leg je wat aan uit. Je hebt amnestie. Zeg go doen naar rechtszaak. In 2012 je kiest amnestie. Zeg go doen naar rechtszaak. Dan kom ik weer terug op
Dat van de amnestiewet. De amnestiewet stamt af vanuit het Culturu-akkoord. Ik ga niet te diep op ingaan, want ik kan het allemaal mandi. Nee, maar ik heb ook vragen over het Culturu-akkoord, maar je kunt continueren. De amnestiewet komt vanuit het Culturu-akkoord, gesloten in 1989 te Culturu. Dat was het eerste punt. En het is misschien goed voor... Lees even wat dat ding was. Ja, en terwijl meneer Oostburg even dat natrekt, even checkt voor ons. Nog steeds Culturu TV live, exclusief de heer Marcel Oostburg. Ja? Het vredesakkoord van Culturu, meestal zeg ik, het bestaat niet, maar het is wel getekend. Het vredesakkoord van Culturu is een vredesovereenkomst getekend op 21 juli 1989 door de regering van Suriname en het Jungle Commando van Ronnie Brunswijk, hoofd van de SLA. Jungle Commando werd ook SLA genoemd. En waarvoor staat SLA voor de Dat ga ik kijkers? je straks zeggen. Ja? Zodat de kijkers dat ook kunnen begrijpen? Het had als doel een einde te maken aan de binnenlandse oorlog en de vluchtelingen in Guyana in staat te stellen weer naar huis terug te keren. De onderhandelingen begonnen in 1988 tussen de nieuwe democratische verkozen regeringen en het Surinaamse bevrijdingsleger. Daarvoor staat SLA, Surinaams bevrijdingsleger. Toch? Dan zegt men, de Franse diplomatie verleende goede diensten. Een compromis werd uiteindelijk bereikt en op 21 juli 1989 werd er in Culturu en de naburige Frans-Guyana een akkoord getekend. Let u goed op. Er werd een akkoord getekend. Het akkoord van Culturu behelst amnestie voor alle strijders. Zo begint het. Voor alle strijders. Voor alle strijders. Maar let u op, ik kom zo direct op terug. Amnestie voor alle strijders. En wie waren de strijders? De strijders waren mannen van Jungle Commando. Omdat Jungle Commando, oftewel het SLA, bevrijdingsleger, een illegaal gewapende groep was. Het Nationaal Leger was niet illegaal conform de grondwet. Dus, je geeft amnestie aan alle strijders. Einde van de uitzonderlijke die sinds 1986 van kracht was. Dus wanneer ik amnestie geef, komt ook weg te vallen de uitzonderingstoestand van 1986. Wordt ook bewerkstelligd de terugkeer van Surinaamse vluchtelingen uit Frans-Guyana naar Suriname. Integratie van het Jungle Commando in de politiemacht. Let u goed op. Integratie van het Jungle Commando in de politiemacht in de zone waarover zij controle uitoefenen. Ik begrijp wat is dit boom. Jungle Commando leden zouden in de politiemacht geplaatst worden en zouden mogen handelen in de zone waarvoor zij controle uitoefenen. En weet je welke zone het waren? Marowijnen. Marowijnen zou niet in handen zijn van onze reguliere politie, maar in handen van de ingecorporeerde politiemannen van Jungle Commando. Als je niet begrijpt, moet je het me zeggen. En dan krijg je nog een ander ding. Een einde aan de drugshandel. Ik geef je amnestie en al deze andere punten moet je ook voor me realiseren. Einde aan de drugshandel. Dus er is een soort overeenkomst bereikt. De overeenkomst, amnestie. Maar u zei strijders. Deze Culturu-akkoord was uitsluitend bestemd voor mensen van Jungle Commando. Uitsluitend. Uitsluitend.
En toen kwamen de Mandela's en de Tukayanas in opstand, ja. Ik hoor als ik even kan inhaken natuurlijk. Ik praat over Mandela's en Tukayanas. We zien op social media de afgelopen dagen zien we ook tal van namen van groeperingen, koffiemakka, allerlei namen zien we rondgaan. Ja, kunt u dat verduidelijken voor de kijkers? Ja, heel wat. Kijk bijvoorbeeld koffie ayompong. Ja, dan hoor je Angola, allerlei groepen. Al die groepen waren er. Dus zoals ik het zei, koffiemakka groep, Angola, Tukayana, die kwamen in opstand. Hoe kan je alleen maar aan hun of met hun een overeenkomst tekenen? Wij zijn ook gewapende groepen. En toen zei maar ja, maar jullie zijn een verlengstuk van het leger. Want jullie zijn goed geëquipt. En Brunswijk heeft die overeenkomst wel getekend. Maar het is niet ten uitvoer gebracht. Waarom? Omdat je telefoon koopt kreeg je in 1990. En de andere groepen kwamen in opstand. En de politiebond was niet happy. De politiebond was niet happy. De politiebond, ik meen onder leiding van inspecteur Beck, was niet happy dat jungle commando leden politiemannen worden. Met als om controle uit te oefenen in het zuiden of in het oosten. Dus daar zou compleet als politieman zou je hebben jungle commando. Maar die waren niet happy. Foutable? Wat zei je? Is dat een foutable? Als je het zo bekijkt, zou dat voor problemen kunnen zorgen? Jungle commando tot jungle commando ontmantelen. Je geeft allemaal de status van politie. En je geeft die mannen controle over het gebied welke ze kennen. En ten minste heb je komma afjankoi, komma disi, komma dat je doet aangifte. Dus dan was stand op. Verwarring. En hoe kan je, er zijn een aantal politieagenten gedood door jungle commando. Dat speelt ook een rol. Politieinspecteurs zijn gedood en nodig man terug collega. Zonder enige opleiding. Dus ik denk aan mijn vrienden bij Siki. Eerlijk, voor een president kan goed ik bedoel afvrede boom. Maar dit soort verregaande sanitie zijn zwaarwichtig. En vrienden wist dat die mannen met drugs bezig waren. Want hij zei ook, make je amnestie, maar stop naar drugs. Oké, nou je pura amnestie. De alles aan Samji, in Jimbaka. Weet je, zo logisch. Want de overwegingen van de toenmalige regeringsleider, de president Venetiaan, als je het zo bekijkt, begrijpt u niet waarom hij tot zo'n besluit is gekomen? Dat van drugs. Ja. Maar waarom hij tot mee gekomen? Amang, die man wilde vrede hebben. Dus hij liet alles toe. En ik geef je in vooruil daarvoor amnestie. Win-win. Toch, nu haal je die amnestie weg. En dat heb ik laatst gezegd bij een radiostation. Wanneer je die amnestie weghaalt, wat jij mij hebt gegeven, en ik heb jou vrede gegeven. Ik heb gezegd, ik doe niet meer aan cocaïne. Ik heb gezegd, ik lever mijn wapens in. Ik heb gezegd, ik stop met de Binnenlandse Oorlog. Ik heb gezegd, oké, dan haal dan een noodtoestand weg. Dat alles is in ruil gegeven voor amnestie. Nu haal je die amnestie weg. Dus wat ik jou heb gegeven, of wat jij mij hebt gegeven, haal je weg. En wat ik jou heb gegeven dan, dat blijft dus nog recht overeind staan. Dus daarom begrijp ik wanneer men zegt, Mika weer aan schoen bakken. Ik begrijp het omdat we weer teruggegaan naar de tijd van toen er geen overeenkomst was getekend. Je begrijpt de uitspraak van de vicepresident? Ik begrijp het, ja. Dat hij waar hij zegt dat Mika weer een handschoen bakken? Ik begrijp het, ja. De man pura amnestie van me aan het ook. In ruil van amnestie, man doet gewoon los aan het ook. Als vicepresident tak noemt, tak me doe cocaïne openlijk. Horen jullie zo vaak aangeven dat je het eens bent met de vicepresident? Nee, maar ik ben zwart-wit. Ja, dat mag natuurlijk, is uw mening, heeft alle recht. Kunt u dat voor de kijkers? Ik geef je amnestie. Stop met jouw cocaïnehandel. Nou, je take me amnestie. Dan ben ik ook lang aan mijn cocaïnehandel toch.
Want daarvoor ik geef amnestie. Ik geef je amnestie, maar je moet je wapens inleveren. Nou, me lever mijn wapen in. Je tek je amnestie baka. De geef mijn wapen baka. Teke dat geen bakka. Teke de geef mijn baka. Nee, dus het is gewoon logisch denken. De amnestiewet ook. Persoonlijk weet ik met dat Brunswijk. Ik stel de vraag. De amnestiewet van 1992 dekte Brunswijk niet. De pers heeft doen voorkomen dat allemaal bij dek Brunswijk. Omdat de amnestiewet van 92 bij die alleen maar de man sang bij de adviseurs en zo, de man bij die de man verdiende man gratie. Een moord. Je moest het hebben bewezen. Je moest het bewijzen dat het in het belang was voor een binnenlandse oorlog. Dat pas de amnestie boteri. De amnestiewet van 2012 is daarom herzien. En toen kreeg Brunswijk echte amnestie voor alles. De wet van 2012. Van 2012. Maar heeft toen het artikel 1 heeft men gewijzigd. Waarbij iedereen amnestie kreeg. Zo. En het wat ik zei, die man is er niet bij Wouters. Nog geen 3-4 uurtjes met de man taki. Maar ik kon man de. In 2012 is er de amnestiewet afgekondigd. Let wel, goedgekeurd door de Nationale Assemblée. En afgekondigd. Het hoogste college van staat. Heeft het goedgekeurd. Door de staatsraad gegaan. Afgekondigd in ons advertentieblad. Getekend door de president en afgekondigd. Die amnestiewet is in werking gegaan. Wanneer nu in 2022 Consilium zegt van... Ja, maar die amnestiewet is in strijd met de wetten. Dan is het in strijd met de wetten vanaf het moment dat Consilium de uitspraak heeft gedaan, niet met terugwerkende kracht. Dan moet men naar een andere periode gaan kijken als er ooit amnestie wordt gegeven. Dan zou dat niet gelden. Maar sang gigba. Begrijp je me? Sang je kan het niet met terugwerkende kracht doen. Zeg je wel. Zeg je van wel. Dan ga je ook kijken van... Hoe zit het met de kiesregeling? Is ook terzijde gezet, onverbindend verklaard. Maar... onverbindend verklaard voor de komende verkiezing. Omdat het op de dag dat het besluit wordt genomen ingaat. Zeg je nee, dan zit Ronnie en Brunswijk daar als vicepresident en president voor joker. Want dan zijn ze ook onrechtmatig daar. Dus men doet de uitspraken. Maar men denkt niet verder wat de consequenties kunnen zijn. En hoe ziet u deze zaken rond de amnestiewet, de uitspraak van CH? Hoe ziet u het verder? Wat denkt u, wat verwacht u? En wat is uw advies? Naar alle partijen toe? Stop aan Dyugudyugu. Echt. Dyugudyugu no bongi a kondre. Dyugudyugu no bongi a kondre. Want, wat zegt Sia? Mensenrechten schendingen. Die hebben nooit gevallen onder de amnestiewet. Kijkt u maar naar mooi wana no. We hebben gemerkt dat eenmaal je het aanhaalt, ik zal meteen inhaken, heer Oostburg. Nog steeds Culturu TV live-kijkers, exclusief de heer Marcel Oostburg. Ja, die geeft zijn mening op deze maandagmiddag. Ik zal meteen daarop inhaken, heer Oostburg. Eenmaal je het aanhaalt, mooi wana. We hebben ook gezien dat het Openbaar Ministerie, hoofd van de vervolging, volgens de grondwet, dat zij getuigen oproepen, mensen oproept. En in deze case, laat ik het zo zeggen, in deze case worden mensen opgeroepen die zich willen aanmelden, getuigen in de kwestie van marijuana. Wat vindt u hiervan? Luister nou, je komt weer bij het Openbaar Ministerie. Openbaar Ministerie loba Dyugudyugu. Waarom ik dat zeg? Marijuana staat niet op zichzelf.
Boywana er is een vonnis en men moest Boywana case onderzoeken. Toch? Mensenrechten schendingen. Toch? Maar weet het Openbaar Ministerie ook dat er ook zo'n besluit is genomen door de Inter-Amerikaanse Hof met betrekking tot Pokigrong? Ja, kunt u dat even, want ik eenmaal je het aanhaalt, kunt u dat even verduidelijken? Wat is er aan de hand als we praten over Pokigrong? Pokigrong heeft de jungle commando alles daar platgebrand. Platgebrand? Alle woningen van die mensen hebben ze platgebrand. En de zaak is gegaan naar, ik dacht, het internationaal. De zaak is gegaan naar, net als hoe de zaak van Moiwana is gegaan naar internationale organisaties, zo is die van Pokigrong ook gegaan. En Pokigrong, de regering kreeg als opdracht in 1990 van die internationale organisatie, omdat ik geen tijd heb aan het zoeken, ik even had opgeslagen, om ook de case Pokigrong te onderzoeken. En wat is toen gebeurd? Nooit gebeurd. Dus laat het Openbaar Ministerie ook Pokigrong onderzoeken toch? Want Moiwana had men reeds onderzocht. Ik denk dat het dossier moet bestaan uit 1238 vellen. Je kent het zo uit het hoofd. Maar waar is het dossier van Pokigrong? Waar is het dossier van Pokigrong over de schending van mensenrechten? En als iemand wil weten of ik gelijk heb of niet, nadat men Pokigrong heeft platgebrand, toch? Als je op Bronsweg bent en bijna door Fargo, je moet aan je rechterhand kijken, ga je kleine stenen woningen zien. Zij die het zien, zijn die woningen die men heeft gebouwd van de mensen van Pokigrong, die man verbranden maar ook. Net als hoe je bij Moiwana woningen ziet, precies zo zijn er ook huizen gebouwd. Op Bronsweg, voordat je dus die Chinese winkel krijgt, is dat de laatste Chinese winkel, voor Sigwa Achoni. Kijk aan de overkant, ga je aantal, wij noemen ze volkswoningen, maar ze komen niet voor in het bestand van de overheid. Dat waren de woningen die men heeft gebouwd voor de mensen van Pokigrong, waar Jungle Commando huis heeft gehouden en zoet op een mankiri. Dus als ik zo naar u luister, dan zijn er nog tal van zaken die onderzocht moeten worden? Mensenrechten schendingen. En daarbij, Koshinov Taki, die blijven van kracht. Dus de metaki, je pura amnestiewet, Ronnie Appletti, omdat de elkaar onderzoek de mensenrechten schendingen noemen. Zowel tegen Ronnie en zowel tegen het Nationaal Leger. Daarom zei ik aan Appletti. Maar mensen, luisteren niet en willen niet begrijpen. Yusan Sabasani Chinso en Yusan Sabasani, want kon je discussie dan aan mij. Het heeft geen zin. Maar het was mijn tijd. Mijn tijd was al voor 200 jaar is aan de liberté. Maar dat kan niet true. Want het was maar mee of je me was aan mij comfortabel. Misschien dan me wat dat true. Toch? Dus dat is het probleem. De mensenrechten schendingen. Die blijven, dat niet verjaard. Die tory van die agent, die militair. Zijn maar kap in PC. Ja, we zien dat u hebben gemerkt dat u iets heeft gepost over een militair natuurlijk rekening houdende met de familie, de nabestaanden. Ja, kunt u het nogmaals rekening houden met de nabestaanden van die militair? Kunt u even kort wat daarover zeggen? De man kap PC pota mij nog zoekt met Embrese en Maka Paramaribo. Een militair, Surinaamse militair? Een militair van het Nationaal Leger. Waarom? Je ziet een soort Paramaribo van hem afvallen. Het is een soort van schrik-effect. No centra man komen. Militairen krijgen dan een schrik-effect op me go, want de mo kap me toe. Dat is barbaars. Is topvorm van mensenrechten schending. Je hebt amnestie dat die. En dit heeft de vraag correct te formuleren natuurlijk. Heeft dit ook plaatsgevonden tijdens de Binnenlandse Oorlog? Tijdens de Binnenlandse Oorlog. Ik kan nog een ander geval geven. Want geval bijna misdrijf dit. Bijna meneer Oostburg dit? Bijna misdrijf dit. Ik heb ook bijna actie dat in. Maar hij kwam vertellen ons maar. Ik wil loop wampching en eerste ontmoeting.
Dan tak nom nego man. Skinfiri. Skifiri ai. Ons dat kongai. Nanga ewoud. Leef lang. Maar Karamane, omdat het bekend is. Ja, ik zie, en eenmaal je het aanhaalt, maar dat ik zie dat een kijker, ja ook een naam, de naam die u noemt, wat leeflang hebben ze in autobanden verbrand, geeft een kijker hier aan. Ik citeer wat de kijker aangeeft daar in Oostburg. U kunt continueren. Ik zie hier Ewoud leeflang staan. Dan, wat manchara tip kon dat de machi Barabas, dena Witagron broki. Ewoud klasif gotek Witagron. Gotek Barabas. Maar begin recruteer man. Met ik verkies om met gwangapchi man, kan hem blasi. Minogo. Maar ik wou wet santi dat pena ingi Bernard dorp trommel man op. Hij werd onthoofd en een pota ede senka foto die boterse. De man Onthoofd? Kapa ma pisi kota ma ede potino aan dosu sen die boterse. Jungle Commando. Jungle Commando, Barabas. Je noemt de naam daar Barabbas. Was dat een roepnaam? No, is een naam van iemand, ja, is een roepnaam. Barabas bij de kroeg gezegd, een boeler voor Jungle Commando. Zeg maar bij kiesjule krijgsgevangenen, dat mij potje die Barabas voor duentori naar jou. Toch? Ook tak de sani. Dat klinkt, ja, kijkers, onze verontschuldigingen hier voor mij was hij live. Nee, maar- En dat klinkt niet zo prettig, maar de heer Oostburg geeft dat aan om het iets... Ja, maar dat was ja. die man was homo. En die man zijn tak was, die man was een beul. Om jou te- Dat klinkt absoluut niet zo Die man prettig, was heer een Oostburg. beul en hij bewerkte jou. Als je mooie woorden wil horen. Hij bewerkte jou. Yo. Bij vrouwen zou het zeggen kut. Maar bij mannen zou het zeggen we anus. Hij bewerkte jou met zijn penis in jouw anus. Dat was de rol van Barabbas. Is ook weer overleden. Toch? Dus, Heel wat, even snel, we gaan heel snel doorfietsen. Dat klinkt heel erg smerig, heer Oostburg. Ja, wat is uw advies naar de regering toe, het Openbaar Ministerie, als we kijken naar deze zaken? Wat adviseert u tot slot van dit gedeelte aan de vervolging, de uitvoerende macht? Wat is uw advies naar de partijen toe, als we praten over al deze gevallen? kijk, dit is wat wij altijd even zeggen. Waarheidsvinding. Overal waarheidsvinding. Iedereen komt en vertelt zijn deel. En men start opnieuw door te zeggen van Arkino Brada, een streep hier en niet verder. Geef iedereen onderzoek wat er is gebeurd. Laat iedereen de waarheid vertellen, want er is nog meer in het duister. Nederland met zijn dossier, kolonel van Tussenbroek, alles aan dat die. Laten we doen aan waarheidsvinding. Er was al gestart daarmee. Dat zal de enige oplossing zijn waar waarheidsvinding heeft plaatsgevonden. Kijk, mensen doden en die mensen hebben familieleden. Het is wel erg voor ze. Ik zie dat de slachtoffers van 8 december ook opkomen. En ik heb het vaker gezegd. Bepaalde van die mannen, die gasten, waren geen koekje. Raboekes heeft ook op onschuldige mensen geschoten. Toch? Umrao Singh. Die baal Umrao Singh heeft toch ook zelfmoord gepleegd. Je hoort die ene Umrao Singh die voorzitter is van comité 8 december. Hoor je hem ooit praten over baal Umrao Singh? Hij praat altijd over Sugrim Umrao Singh. Maar Sugrim en Baal waren tweeling. Tweeling? Ze waren tweeling, ja. En Baal, als de coup van Ramboekes geluk was, zou Baal de formateur worden. En Sugrim zou de president worden. Toch? Je hoort dus... De plannen waren al uitgezet? Jawel.
Je hoort de zus van Rambokus praten over. Je hoort er een grote mond nu opzetten. Maar zijn broer, Jai Rambokus, is vrijwillig naar het fort gekomen op 11 maart of 12 maart. En heeft een statement als een statement gehouden namens zijn zus Sushila. Misabani uit het hoofd, Sushila. Hij zei expliciet, je geeft ons schande. En Sushila en ik vinden het jammer. Bouterse heeft je naar Nederland gestuurd, wat bij wil komen kletsen naar in Suriname. Vandaag aan de dag hebben ze een grote mond. Die Sushila, omroozing en die andere omroozing van stichting 8 december. Mensenrechten. Laat hem vertellen waarom Baal omroozing heeft ingenomen. Gramakzoon. Laat hem vertellen dat de familie eerst dacht dat Bouterse Baal had gedood. En dat Bouterse hunzelf toestemming heeft gegeven om hun eigen anatoompatoloog naar Suriname te laten komen om de doodsoorzaak vast te stellen. En het is gebeurd daar ergens in Hienaar bij een van de reisvelden. Laat hem dat zeggen. Nou. En soms zeg ik ook nogmaals, soms Bouterse zelf niet onbegrepen man. Vertera people samsa je teora sangi srefi. Alhoewel je ook niet alles weet. Want het team van man samen bij dat straat is op moraman op een specifiek moment, samsa moment dat hij. Toch? If me met bijvoorbeeld Rambokus in een veld, kilometer 65 in Nikeri, of ik go teka me uit de cel dat mij tegen me dat if me kan keren in Saramaka, dan me wans op samen tegen me of dan de massageren. Dan moet je het komen vertellen aan Bouterse. Dus dat papis dat hij misa papis dat moro Bouterse. Maar laat er verzoening komen. Want hoe met dik wantori, dan weet je hoeveel militairen dood zijn gegaan? Boomvoero. Die maar ouders toe toch. Die maar hebben ook broers en zusters en kinderen toch. Wie denkt aan hun ouders en hun zusters en hun kinderen? We hebben niet zo lang geleden een herdenking ook gehad van de oud-militairen. Ik ga er staan dat ik dingen ga willen zeggen, ik ga naar kazerne. Ik was ook uitgenodigd. Ik ga uit protest, ga ik niet, omdat ik dingen ga willen zeggen. Vraag aan een jong militair wat die IP daar betekent die daarachter staat. Hij weet het niet. Je weet, er zit een witte IP achter. Hij weet het niet. Die IP is een IP van verzoening. Die IP is een IP om ons te herinneren dat er in 1982 men had geprobeerd om wederom een staatsgreep te plegen. En laten we naar die IP kijken en dat nooit meer een staatsgreep komt. Die IP is die IP die door Rambokus werd bestuurd naar Saramaka en onderweg onklaar werd gemaakt. Dat is die IP die daar staat. Dus kortom, als ik zo naar u luister, heer Oostburg, kortom, we gaan dan afronden. Jungle Commando heeft tal van handelingen gepleegd, zaken gedaan tegen militairen. Heeft enkele voorbeelden aangegeven. Ook tegen burgers. Ook tegen burgers? Uiteraard. Ja. Ook die grond waren toch burgers. Ook tegen bedrijven. Patamak is platgebrand. Victoria is platgebrand. Dus Jungle Commando, ze hebben dus geen schone vingers, hoor ik je dat zeggen? Doe je normaal, no. Het was vuile oorlog. Zo, het was vuile oorlog. Dus aan de ene kant zeg ik, Ronnie heeft gelijk, want men zegt, ga de mensenrechten schendingen onderzoeken. Er moeten nog veel zaken onderzocht worden. Heel veel. En net wat ik zei, het OM is toch bewust dat er in 1990 opdracht is gegeven, internationaal. Van, openbaar ministerie, je moet Pokigro onderzoeken. We leven nu 32 jaar verder. Er is nog nooit iemand aanstalten gemaakt om Pokigro te onderzoeken. Maar je rent wel om Moiwana voor de tweede keer te onderzoeken. En ik krijg wat hier toegestuurd, heer Oostburg, over Lelydorp akkoord. Kunt u dat kort aangeven? Ik krijg dat toegestuurd. Lelydorp akkoord, je want te zeggen wat er is. Maar nou lang aan. Kijk, heel in het kort. Heel kort. Er is een Kuru-akkoord getekend, 1989. Men heeft alleen maar meegenomen Jungle Commando. Amnesty. Ik zei het al, er waren veel meer andere groepen. Angola, Kofi Maka, Ayompong met zijn team. Mandela was er ook. Een aantal die vielen niet
onder het Kuru-akkoord. En toen de man taki, we gaan een akkoord maken dat voor iedereen geldt. Dat is dus niet doorgegaan, omdat men was niet eens, de politie was niet eens met dat van incorporeren. En in 1990 was er een telefoonkoep. En next we akkoord dat doen tomorrow. En in 1992, onder leiding van minister Van Russel van regionale ontwikkeling, de man met een akkoord. En dat is wat wij kennen over amnestiewet 1992. Heel kort. Marcel Oostburg op deze maandagmiddag. Kijkers van een beetje geschiedenis. De heer Oostburg gaat even een sigaret aanmaken terwijl we dan wij gaan afronden. Ja. Ik ben een open lucht, want dadelijk door boos. Culturu TV nog steeds live op locatie, te Wakapassi. Een exclusief vraaggesprek met de burger, de Surinamer, Marcel Oostburg. Wij praten zo af en toe met meneer Oostburg. En de middag is dat dus wederom het geval. We leven in een democratisch land, een democratische samenleving. En iedere burger heeft zijn of haar mening. De heer Oostburg sprak zojuist over enkele handelingen, enkele zaken die zijn gebeurd. Hij haalde een specifiek geval aan en ik kwam toen even in, omdat we natuurlijk live zijn. En jong en oud, diverse mensen kijken naar dit vraaggesprek. En ik hou daar rekening mee. En wij gaan geen zaken propageren, zaken promoten die onwettig zijn, niet normaal zijn. Ja? En zaken die zich momenteel ook in onze samenleving voordoen, waarbij die handelingen worden gepleegd. Met alle respect naar alle burgers toe. Iedereen met zijn of haar eigen seksuele geaardheid. Maar wij houden daar rekening mee. Heer Oostburg, wij gaan afronden. Vanmorgen sprak ik met de fractieleider van de VAP. Dat is de heer Assis Margayadin. Daarna heb ik een vraaggesprek gevoerd met de fractieleider van de NDP, de heer Parmeser. En u kwam net aanlopen en u zag enkele toeristen hier. Ja, die aangeven dat Suriname een heel mooi land is. Ja, u bent ook altijd gekleed in uw Suriname shirt, ook vandaag. Als u kijkt naar tot slot wijziging van het kiesstelsel. Uw mening, uw standpunt als we kijken naar het feit dat vandaag de fracties gezamenlijk 1 initiatiefwet hebben ingediend. Tot slot. Ereno, Brunswijk heeft zich goed aan hun ballen vast. Dat is een spreekwoord. Want ik denk niet dat Brunswijk, zoals ze gezegd zou hebben van meneer Gomei, naar landelijke, meneer Gomei naar one man, one vote. En daarnaast zie je dat VAP met name de ondervoorzitter van de Nationale Assemblée en de taximan een wetsvoorstel hebben ingediend. En het ging over, zij die een vonnis op hun naam hebben, is dat in de nieuwe wet. Dat is niet in de nieuwe wet. En wat zegt Brunswijk? You kan gaan zeggen, Juani, Miosje of Godoro. Op dat stuk heeft Brunswijk zijn wil doorgedreven. En ik weet niet wie van de NDP daar was. Maar ik weet wel dat de publieke opinie met betrekking tot zij die veroordeeld zijn, die niet tot president of tot vicepresident meer gekozen mogen worden. De publieke opinie was, yes, het is goed. Als men Brunswijk in zover heeft laten krijgen om dat weg te halen uit de nieuwe wet en daarvoor Brunswijk zijn ABOP heeft meegestemd, zal het partijen schaden. Het zal de VAP schaden, het zal de NPS schaden en het zal de NDP ook schaden. Want men was het roerend ermee eens
Nanga wet dat u heeft zo vaak de discussies gehoord van hoe lobapis dat hij, hoe lobapis dat hij, hoe lobapis. Maar tegelijkertijd, het kan ook zo heten dat nou een tjoetja. Dat wanneer die wet behandeld wordt, Amendement? dat er maar pot een amendement. Gevaarlijk spel. Dat politiek toch? Het kan zo heten dat terwijl de mij behandelen wet, dat VAP bonk een amendement dat komt. Of VAP, ja, ik moet ook VAP. Dat de man brengen over tot stemmen. En de man kiest mee. En de man kiest abobreed. En met de jongens van VAP weet je het nooit. Verwacht u dat echt? Het kan. Het kan. Ik zeg het je, met de jongens van VAP. Met die jongens van VAP. Helemaal het want vinden wansani of bereiken wansani. Dat is mijn plata. Ik heb een. Ik doe daarover. Ik wil daarover ga ik die uitweiden. Maar binnen het bestuur van de Surinaamse Dambond heb ik hetzelfde nu. Serieus? Hetzelfde. Helemaal voor een bestuur. Dat is mijn plata. Helemaal abba bestuur. Helemaal abba bestuur. Helemaal everybody changes. The more heeft ze werk gedaan. En de more moet gaan. De meisje zegt om een tjoetje. Abba moest. Abba Ronnie. Connie. You denkt dat ik kies de man. Maar de man de bezig aan het scenario. Dat hij wat wetswijziging terwijl hij wet heeft behandeld. Wat amendementen bon commissie. Team Oost, Team West? Team Oost. Ja, dat is Panono de man. Wat is de stand op dit moment in Oostburg? Zijn er stand? De stand is dus, we zien het zelf. Team Oost komt in beweging, we willen die PG niet hebben. Is ook een onderdeel van voetbalwedstrijd. Team West houdt voet bij stuk. En met kracht en geweld, de man benoemt PG. Je gaf bij ons, ja, ons vorige interview aan dat de stand 1-0 was voor Team West. Hoeveel is het nu? Wel, het is 3-1. Voor? Team West toch? Dus even meer arke, meneer Oostburg, dat Team West heeft een play. Team West smart. Die man hebben een goede coach. En die man hebben een openbaar ministerie. Die ze beschermen. Bescherm vrouwen. En dat Team West, de man heeft met sliding of zo. En plus afvaarding de man aan. Klokera doelpunt dus af. Vaar is in handen van Team Oost, Team West. De arbitrageleiding is in handen van Team West. De beschermvrouwen is in handen van Team West. Daarom ik Team Oost. We gaan pot eigen beschermheer of beschermvrouw. En zomaar, na bescormoren voor doelpunten, je hebt niks. Ah, misschien moet meneer Oostburg, misschien kan die adviseren Team Oost. Wilt u niet als adviseur optreden van Team Oost? No man. De man laat de reserve trainer bij Bordeaux. De man laat toef de spitsvoeding. Toch? Tijdelijk op Sangami. Maar laat het toe. Meneer Oostburg, kan de in bestuur als beleidsadviseur? De reservebank met ons door de team-to-team die zien. De team die slide scenario. Niet eens de reservebank met ons door. De wedstrijd schrijft me naar Goluku. Vanuit de afstand in look de play die zie. Je is dat ook de volgende op een beeldbuis. Live. En zo hebben we dat gehoord van de heer Marcel Oostburg op deze maandagmiddag. Een exclusief vraaggesprek via Culturu TV. Heer Oostburg, ja, als afsluiter, we hebben vandaag ook gevolgd, u haalde het zojuist aan. De DNA heeft het initiatiefwet in ontvangst genomen. De voorzitter, de leiding van DNA. Ja, en voorzitter B gaf aan het eind van die vergadering aan dat morgenochtend waarschijnlijk er een huishoudelijke vergadering zal plaatsvinden. En dat er dan een commissie van rapporteurs mogelijk wordt benoemd. Tot slot, wat is uw advies naar de burgers, de DNA
uitvoerende macht naar alle partijen toe richting die huishoudelijke vergadering van morgenochtend? Kijk, de huishoudelijke vergadering is geheim. Wat daar besproken wordt, onosabi. Dus als we een soort advies mee geven, we gaan niet weten of de man take je advies ter harte. Toch? Maar aan die mannen in het belang van verkiezing op 2025, maak de man take wel wijs besluit. En maak de man soort kondre takkie aan iets. Wat wij dachten, dat die verkiezing nog hoort, dat die verkiezing toch gaat komen. Toch? En dat maak de man nog denken dat de man op die stap een padstelling ook toe. Voor toch als aan de behandelen. Want we zijn al laat. Toch, dadelijk je dat er waren 6 wetsvoorstellen. We hebben 3 van de fracties en 3 van de regering. Nu hebben we alleen maar 1 wetsvoorstel van de fractie, van alle fracties. Hè? Denken jullie dat de regering ook met in gaat komen? Als ik luister naar de fractieleiders, ik zal het kort formuleren. Als ik luister naar de fractieleiders, Gayadin en Parmeser, en natuurlijk, we zijn media, we hebben geen mening. Maar als ik luister naar beide fractieleiders, dan men verwacht wel verkiezingen op 25 mei tot 25 of eerder. Het kunnen ook alleen maar vertragingstactieken zijn, want de regering gaat ook met zijn eigen ding komen. Niemand had gedacht dat de regering 3 zou sturen. En nogmaals, dat betekent ook dat alle roko zou roko naar de commissie voor president naar last money. De president heeft toch zoveel commissies in het leven geroepen. En die hebben niet gratis gewerkt hoor. Ze zijn betaald geworden. En vandaag aan de dag wordt een voorstel gescheurd en in een prullenbak gestopt. Maar last alle money voor alle den commissie. Want hij moet de man produce de man beroko. Commissie lima pou of hoe die man ook mag eten. Dan last money toch. De man kan bij dressing dan money dat hij. De man kan bij dressing is man dan money dat hij. Want money make it dat is zeker. Toch? Echt wat money make dat is. Vandaag de dag dat hij na waste of time. Want daarna uiteindelijk die adruk kohei. De man schreef dat hij. We maken wat wet nou waarvan alle fracties tevreden zijn. Ofschoon ik nog zeg van, laten we kijken tot die wet behandelt. If no want je vrouwen no boroka in, want als we de vrouwen boroka tussendoor, vooral meneer Gayadin. Gayadin schreef nou doen op een joggie of op een taximan. Even op een taximan, dat kan iemand lukken bekang, want ze ook toe ara. Mi wanneer nou werkt, dan krijgt hij ondersteuning. En dat brengt mij in stemming. Boebab bingo. Boebab bingo geeft de heer Oostburg aan. Ja, Dyugudyugu Nabungi Akondre is de titel van dit vraaggesprek. Exclusief via Culturu TV live op deze maandagmiddag. Kijkers, wij gaan u bedanken. Ik dank u voor uw aandacht. We hebben pakweg 90 minuten plus gesproken met de heer Oostburg. Heer Oze, is wedstrijd met blessuretijd geworden, dit vraaggesprek? Ja, is eigenlijk 50.000 k bij jou nog. Zeg de luisteraars hoeveel k ik bij jou heb. Dat mijn een topscorer nodig. Ook dat wedstrijd is spang. Ja, dat hebben we dus gehoord. Ja, de heer Marcel Oostburg. Kijkers, nogmaals... Vandaag, van edenochtend zijn wij dus gestart met bij de Nationale Assemblée, waar er initiatiefwet is ingediend door de fractieleiders. Ja, de fractieleiders van de partijen die momenteel zitting hebben in DNA. Dat zijn dus de VAP, ABOP, PL, MPS en de BEP. Morgen vindt er een huishoudelijke vergadering plaats. We hebben gesproken met de fractieleider Gaidin, fractieleider Parmeser. En we blijven het volgen. Dit was Belfor Joy Maar voor Culturu TV. Ik dank u voor uw aandacht en wij zijn morgen wederom in uw huiskamer met wat live beelden. Een fijne dag verder toegewenst.